Ik vind het prima, helemaal. Ik vind het heel gezellig. Maar nee, vooral je bent natuurlijk ik van harte welkom. We zijn hier in Harkeba bij de Spitgate, het Iepenloftmuseum. En wat het te dwaan is, je viert de Afron haar 40-jarig jubileum. De Afron? Ja, precies dat. Ja. Nou. Nee, de Afron is een vereniging Agrarisch Friesland Oud en Nij. En houdt zich dwaande met het verzamelen en vastlezen en wat je hier dan ik zie demonstreren van landbouwgerelateerde ambachten, werkturen, neem het al hier maar. Je kunt het hartstikke gek net bedenken of het is je wel. En dat vieren we hier ooit. Ja. Ja. En wat is die taak? Ik ben soort van de secretaresse, secretaris hier dat je in het werk. Dat ik probeer zo je wat in het gereel te houden. Ja. Ja. Slag het op? Jo, jongen iedereen naar binnen? Ja, en eruit. Dat gaat beter, hè? Ja? Ja. Maar wat voor functie heb je doet? Turven. Ja. Ik ben vrijwilliger van de Spitgate, maar meestal te min. Dus daar ben ik erin die. Dus je bent net van de club van de Afron? Nee. Kon je het wel? Jawel. En ik vind het heel mooi dat aardige gereedschap, ja. Dus ik ben hier echt vrijwilliger. Hier echt al jaren aardige gereedschap en alles, hè. Dat ik vind het geweldig. Ja. Het past ook wel een beetje bij jou, hè? Ja, teken, ja. Ja. Ik heb een verzameling wat we in beeld noemen Irpelbaks-latsies. Latsies met beeldse boerennaam. Ik heb me eigenlijk beperkt tot alleen het beeld wat er in eend. En het schrijft eigenlijk een beeldse boerengeschiedenis. Nou, en toen ben ik daar ooit met begonnen. Dus een laatste uitzagen en dan spikkerde ik aan de wand. Maar ja, het ene gebeurt na het andere. Er waren ook mensen die stelden dat zo prijs. Heeft mijn laatje al? Nou, want ik wil er graag er minder bij blijven, want dan blijft het bewaard voor de geschiedenis. Hè? En het houdt op. De bakjes worden niet meer gebruikt, ik ben ook kubskisten. Dus zo staren aan. En dan word ik nog aan het vroegen van, oh, kist die latjes ook bij ons, want zie dat daar hier met de Afron ook. Jubileum, daar hoort het ook een beetje bij, dus het is geschiedenis. Ja, want je bent zelfs ook bij de Afron. Ja, ja, dat is wel heel toevallig en daar was ik mezelf niet bewust. Maar bij de opening van het voorzitter zou je maar even naar voren komen. Oh, wat moet je nou beleven? Hij zei, de Afron bestaat 40 jaar en je bent 40 jaar lid. En dat was ik mezelf helemaal niet eens bewust. Dan weet je ook hoe oud je bent trouwens, maar... Het is wel voornamelijk een club van wat oudere mannen? Ja. Ja, de gemiddelde leeftijd is aardig naar beneden gegaan, door mij ook. nee, maar dat is zo, want zonder dat dus in de grill hadden, zonder skiernis geen takkomst. En die skiernis leidt nou natuurlijk nog bij de, met alle respect, ouderij. En het is gewoon heel belangrijk dat het teruggegaan wordt aan de jeugd. Ja, want hoe komt het bij de club? Mijn vriend is al 30 jaar lang lid van de Afron. En daarvoor zijn uit, tot die verstoorheid, hij is eind zijn lidmaatschap oornaam. En de ledenvergadering die in Mienwijnplak in Duinen bij het Spelplaatmuseum. Ik zei, nou dan kunnen we dan voor 2 even heen. Dat is ook gezellig. Nou ja, dus grote mond en... Dus is erbij. Ja, zit ik erbij. Komen er nou ook meer vrouwen bij de club? Nou, laten we het hopen. Alhoewel, ik vind het prima, helemaal. Ik vind het heel gezellig. Maar nee, vooral je bent natuurlijk ik van harte welkom. Die wil ik goed interesseren. Je bent van deze dingen? Ja, dit is van Paken. Van Paken? Ja, wij moesten naar mooi. Oké. Maar hij je mezelf ook wat mooi dan? Oh ja, nou. Het op zich wel wat. Ik ben net al
de hele nacht al even te dromen. Nee? Nee. Nu hebben we horen dreamen. Ziet er weer erop, hè? Wat is dat dan? Die grote vrachtauto. Ziet er rond het einde van de straat. Oké. Wel mooi. Ja. Maar wat? Paken die zit je bij de afrond. En die vregen wat wij allemaal wonen om al die groten en saaie deel te zetten. Oké. Doen we dat even, nou? Even voor paken. Daarom, even Ja. paken, ja. Ja, de pakensissers die vinden het wel mwah. Nou ja, die vreeg ik al eens van, hij er al een container besteld, kent hij mooi in, sorry toch? Maar ja, doe maar. Ik heb natuurlijk nog heel zo daar nog schweelmachine, meermachine en maar op. En dan heb ik al nog wat bewaren en dingen. Ja. En als die dingen nog 50, 60 jaar oud zijn, maar ze draaien nog, zijn ze maar bezien. Ja. Een stukje antiek. Ja. En dat en dan krijg je het mooi, dat je houdt een bepaalde kick, om het van het paard te krijgen. Zijn ze maar bezien. Ja. Wij proberen het een beetje terug te zetten. En in de hoop dat er een keer wat jongeren bij komen. Weet je, nou, wij willen stappen er ook in. Ja. Vandaar dat nou ik een keer pakensjaard heb om mee te gaan, zeg maar dan. En ze moeten wel. Nou Of is ja. het onder enige druk van paken? Nou ja, het moest eigenlijk even zeggen. Ja dan. Je moet net vragen van, woon mee in mij, maar ze je moet er mee. Nou, dan is het een verhaal. En luisteren ze dan wel een beetje naar paken dan? Jawel. Ja, dat gaat best. Ja. Nee, volgens mij is het alles wel vredig. Ik zou zeggen, nog even een rondje. Lid, Sjan, wat we binnen, waar we binnen. Dan kunnen ze zich bij mij melden. Ja.